In het eerste weekend van juni organiseert de Schutterie in Houten een groot schuttersfeest. Maurice de Lange, voorzitter van Schutterie Sint Martinus uit Houten, vertelt dus toch het meer over. Op vrijdag 3 juni organiseren van een grote taptoe hier op dit terrein. Verstoord midden eigenlijk tussen de taptoekorpsen. Op 3 juni vanaf 8 uur 's avonds. 10 grote mars- en showkorpsen en exercitiekorpsen. Met WMC-deelnemers, onder andere de Maastrichtse Verkennersband, Edelweiss Heksenberg, Concordia Oppicht. En de Rode Harmonie Santa Cecile uit IJsden. Die hier tussen 8 en half 11 voor een grote tribune van 400 zitplaatsen hun beste bandje voor zullen zetten tijdens een fantastische show die ook aan de avonduren verlicht wordt. Op zaterdag 4 juni in de fantastische entourage van het landgoed Sint-Gerlach hebben we voor het Houtems zestelschieten, dat is speciaal in de Schuttersweekenden en ik op de 6 jaar, is dat uitgebreid en doen door families, buurten, verenigingen, vooral niet geoefende schutters dus eigenlijk, doen daar aan met en binden de strijd aan met de zware schuttersbuks op de hele kleine bulkjes. En tegen het einde van de middag verwachten we de winnaars ervan voor de titel Houtems kampioen en zal in de feeststand vervolgens het schuttersbal plaatsvinden. Op zondag 5 juni tenslotte zijn er 20 schutterieën in Houten te gast. Op het landgoed, maar ook in de optocht en het défilé vanaf 2:30 bij de parochiekerk. En aansluitend voor de muziek, schiet, exercitie en schoonheidswedstrijden op het feestterrein hier op landgoed Sint-Gerlach. Meer informatie, tickets kun je verkrijgen via www.schuttersweekend.nl. Tot ziens op landgoed Sint-Gerlach 3, 4, 5 juni 2011.